Thank you, Mr. Chair. The Netherlands aligns itself with the earlier statement of the European Union, and we are honored to concede the rest of our speaking time to our Dutch women's representative, Ms. Irene Hemelaar. A happy and prosperous life. That is what my parents wished for me. I simply have to step up for others whose cultural, religious or social surroundings are so unsafe that they must remain silent. Hallo Irene, je was vrouwenvertegenwoordiger voor Nederland bij de Verenigde Naties. Wat heb je verteld? Waar heb je de nadruk op gelegd? De vrouwvertegenwoordiger spreekt altijd tijdens het derde comité en tijdens de agenda Advancement of Women. Wat is het derde comité? De algemene vergadering bestaat uit een soort van eerste gedeelte waarin alle hotemetoten van de hele wereld samenkomen. De ministers, echt de politiek leiders. En dan zijn er 6 comité's en het derde comité gaat over mensenrechten. En binnen die mensenrechtenagenda valt de speech van de vrouwvertegenwoordiger op de agenda Advancement of Women. Dat komt gewoon ieder jaar terug. Maar het onderwerp is altijd een onderwerp die indertijd bij de Millennium Goals zijn afgesproken. Wat willen we bereikt hebben in 2015? When we discuss human rights for all, and if all present really want to step it up, then the human rights and equal rights for people who identify as lesbian, gay, trans, bisexual or intersex, LGBTI for short, have to be named and included. En waar heb je vooral over gepraat? Mijn onderwerp van mijn statement was Advancement for All Women. En dat betekent dat het niet alleen over hetero vrouwen ging of problematiek die de vrouw in de wereld in het algemeen aangaat. Maar dat het specifiek ging over lesbische, biseksuele, transvrouwen en mensen met een intersexe conditie. Dat is vrij nieuw dat in de Verenigde Naties over intersex gesproken wordt. Voor wat ik begreep van Mirjam van der Haven van het NNID. Zij strijden voor meer zichtbaarheid en voor intersexen onder andere. Was dit de eerste keer dat ook, ik heb ook Nederland genoemd als land waar het nog beter gesteld kan zijn met mensen met een intersexconditie. On September 29, I was utterly thrilled to hear of the historic statement made by 12 United Nations entities, including UN Women, to call on states to act urgently to end violence and discrimination against LGBTI adults, adolescents and children. After all, we are now in a situation that within a world population of over 7 billion people, almost 2.8 billion people live in countries where traditions, religions, values, customs and culture are put before human rights, where being LGBTI could lead to imprisonment and corporal punishment. Such is the case in 76 countries, or even the death penalty, which is true for 7 countries. This is hardly the life one would wish for their loved ones. Dear delegates, you wouldn't now, would you? For your child, for your sibling, your friend, for yourself. Hoe is er gereageerd op je verhaal? Er zijn 2 dingen die ik zelf erg belangrijk heb gevonden na afloop. Het eerste is het applaus na het statement. Dat is niet per se gewoon dat er geapplaudiseerd wordt. Je moet je voorstellen dat het statement na statement na statement is. Dat gaat de hele dag door. Als 193 landen een statement willen geven, dan dat is behoorlijk vermoeiend. Vaak ook zieloos voorgelezen. Wat ik terugkreeg van de afgevaardigde die naast de voorzitter zat op het podium. Dat is een dame van UN Women. En zij zei, het feit dat iedereen applaudisseert voor jou, dus ook de landen waar homoseksualiteit verboden is en sommige waar zelfs de doodstraf op homoseksualiteit staat, daar spreekt waardering uit voor hoe je het hebt gedaan en dat gewoon de speech heel goed was. En ook dat is emancipatoire. Dat mensen klappen voor iets waar ze niet achter staan. En dat heb ik heel mooi gevonden. En wat ik nog meer mooi vond, was een paar dagen later toen de notulen op het internet verschenen. En dat daar echt expliciet ingeciteerd de Nederlandse representative met mijn tekst en de woorden lesbisch, bi, homo, transgender en intersex staan in de notulen. En dat was wat ik wilde. Want wat gezegd is, kan nooit meer niet gezegd zijn. Violence against LGBT women and intersex people has been reported in all regions of the world. Men raping women assumed to be lesbian on the pretext of trying to cure their victims of homosexuality. In many states, even in the Netherlands,
Intersex children are subjected to unnecessary surgical and other procedures for the purpose of trying to make their appearance conform to binary sex stereotypes, boy or girl. Trans women face a higher risk of HIV infection. Due to stigma and discrimination, they are often unemployed and have to resort to sex work. Limited healthcare access and negative healthcare encounters both are common for trans people. Kun je vertellen wat je verwacht aan gevolgen van je toespraak? Nou, verwachten, dat zou heel mooi zijn. Het is meer hopen. Ik ben in contact gekomen met een counselor van Nigeria en een counselor van Myanmar. Nou, dat zijn alle twee landen waar homoseksualiteit in Myanmar gevangenisstraf kan opleveren. Het oordeel wordt niet zo vaak geveld, maar het staat er wel op, het is verboden. En Nigeria, waar de doodstraf op homoseksualiteit staat. Deze mensen hebben contact met mij gezocht, dus ik ben heel benieuwd of dat iets oplevert. En ja, wat ik zelf graag wil is, volgend jaar hebben we natuurlijk Europride in Amsterdam. Ik hoop dat er iets in beweging is gezet waardoor er een aantal onderwerpen zullen zijn die een plek kunnen krijgen tijdens Europride. Met een internationale uitstraling. In order for people to lead a prosperous life, they need to be in a safe environment, to be treated equally, whatever their gender identity or sexual orientation, in order to reach their full potential, both privately and professionally. A happy life. When I found out I was more likely to fall in love with women than men, I received support from my parents, my brothers, and well, I can't even think of any single person who turned me down for being a lesbian. If a hate crime were to happen to me, the law would be on my side. The police would stand with me. The mayor would stand with me. The prime minister, the government. I feel protected, safe and happy. Now is the time for all of us to step it up for advancement of all women, whether they be heterosexual, lesbian, bisexual, transgender or intersex. Let them feel protected and safe to be able to lead happy and prosperous lives. I'm sure that is the kind of sustainable development goal we all would like to reach, when no one is left behind, and preferably soon, but certainly no later than 2030. Thank you. I thank the distinguished... I thank the distinguished representative of the Netherlands for her personal statement, and I now give the floor to the distinguished representative of Indonesia.